Marleen en Anneke, alstublieft. Maurice, goed, anders rijden ze dik plat. Hallo. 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 Goedemorgen. Wie is Marleen, wie is Anneke? Ik ben Marleen en dat is Anneke. Ja, oké. Oké. Oh, je hebt de Tree of Life. Ja, tuurlijk. Genieten van het leven. Dat bedoel ik. Ja. Dus dat is wel heel bewust. En dat is hengerke. vandaag, ja. Oh, heerlijk hè. Eindelijk hebben we weer fijn weer. Ziet je een vast wandelclubje? Ja. Ja? Iedere maand gaan we Ja, ik ben schuif af en toe aan. Oh, u bent een soort van stagiair of een snuffelstage. Ja. Maar hoe bent u dan in contact gekomen met... Wij zijn allemaal collega's van elkaar geweest. We hebben bij Envida gewerkt. Ja. En dat is de thuiszorg. thuiszorg. Van vroeger. Ja. Even benoemen. Ja. Ja. Kent je het nog? Ja, maar het Groene Kruis klinkt veel leuker, vind ik. Ja. Dat klinkt echt... Oh nee, wie was er van... Ik was van het Groene Kruis, jullie waren van Domicura. Nee, ik was Sorry. ook van Groene Kruis. Nee, Jij was van Domicura. Ja, Zie je dat? Geen ruzie maken, hè? Nee. Dat was 10 jaar geleden wel, hè? Konden we niet door een deur heen. 50 jaar. Ja, was dat echt concurrentie? Ja, dat was echt toch wel, ja. Dat voelde je wel, hè? Dat heeft minister Bos voor elkaar gekregen. Zij vond dat Els Bos. Zij vond dat concurrentie eigenlijk de prijs van de gezondheidszorg zou verminderen. Door elkaar concurrentie te worden, zou de prijs omlaag gaan. Dus iedereen ging natuurlijk zo'n status aanvragen voor verplegen en verzorgen. Dus ja, goed, en toen was het... ik weet niet welke naam het had, maar thuiszorg gewoon, of nee, gezinszorg was het toen. Nou, ze gingen zij verplegen en verzorgen doen. Nou, dat is al 25 jaar geleden of zo. Ja. En, goed, en toen werkten wij bij het Groene Kruis, toen waren we nog allround, toen deden we nog alles, van jeugdzorg tot en met het sterfbed. Nou, bekende generaties, ja, dat waren nog wel leuke tijden. Ja. En toen dacht je van, er moet iets veranderen. Dus ja, goed, en dat het veranderd is, dat weten we allemaal. Ja. Dus, goed, en sommigen zijn dan met pensioen. En wij hebben dan de overstap gemaakt naar buurtzorg. En buurtzorg is eigenlijk eerst buurten dan zorgen. Nou, we voelen ons als een vis in het water. Eerst buurten, dan zorgen. dat vind ik een goeie. Ja. Maar dat betekent eigenlijk dat ze nog tijd is voor de mensen. Ja. Want dat is het zo. Ja, want het is ook een heel mooi beroep, hè? Ook. Ja. Vind ik echt, ik heb het altijd met zoveel plezier gedaan. En ik mis het, want ik ben nou pas met pensioen eigenlijk. Hè? Oh my god. Ja, dat is echt eventjes omschakelen. Ja, hoe diep was het gat waar u in viel? Toch wel behoorlijk. Ja? Ja, vind ik wel. Was ik heb een hond, ja, echt een gat. Ja, ik moet zeggen, ik stond altijd elke morgen om 5:30 op. Moest om 6:30 de deur uit, ja. Dat ritme zat gewoon helemaal in je, hè? Dat zit helemaal in je systeem. Dus, maar nu hebben we een hond aangeschaft, mijn man en ik. Dus nu lopen we elke dag lekker te wandelen en, ja. En ook met hun nog, hè? Ja, dus zo ga je de dagen vullen. Ja, als u moet kiezen tussen wandelen met de hond en wandelen met de dames? Allebei even leuk. Oh, wat een strategische antwoord. Ja, alles is leuk. Wat voor hond is het? Een border collie. Oh, ja, maar dan moet je die heeft veel beweging nodig, hè? Ja, maar elke grote hond, hè? Die heeft beweging nodig. Ja, oké. En wij ook. Maar een border collie, die wil eigenlijk ook aan het werk gezet worden. Ja, dat doen we hem ook, hè? Ja. Ja? Zwemmen in de geul, hè? Vindt hij prachtig. Stok weggooien en terugbrengen. Ja. Balletje. En dan, echt super. En dan net doen alsof het een kudde schapen is, die stok. Ja, dat klopt. Trapt hij daarin? Ja. Hij loopt ook altijd zo om mijn voeten heen en dan bijt hij in mijn, nou niet in mijn been, in mijn nee, in mijn hiel. zit in de genen van de bol. Zo, van doorlopen, bij elkaar blijven. Ja. Oh, u bent ook expert op het gebied van honden? Nee? Niks. Oh. Oké. Wie is er nog meer pensionado? Ik. Oké. 1, 2, Ja, maar zij 3. heeft gewerkt tot haar 70ste. Ja. Oh. Ja, 53 jaar. En de thuiszorg. En de thuiszorg. Avond- en weekenddienst. Oh, Muk. Ja, oh, Muk. Zo Het nog is niet wel zo. Werken is mijn hobby. Ja.
Nou ja, van je werk een hobby maken. Maar dan moest ze echt wel hoe het juiste hout zien gesneden om dat zo lang te kennen en mogen doen. Want het is natuurlijk thuiszorg, het is fysiek best zwaar. Dat merk ik ook nu in mijn rug, dat klopt. Maar goed, dat heb ik te vroeg gehad. Ik vind het nog... Leeftijd begint ook met De leeftijd begint zeker met te spelen, absoluut. En wie lang ziet je er nou uit? Ik ben nu 71, dus ik ben pas goed. Herkent je dat van het gat? Nee, dat ken ik niet. Nee? Want ik doe nu nog pedicure. Ah. Dus ik ken dat gat niet. Ik heb het veel te druk. Dus je hebt die 53 jaar ook nog tijd gehad om een keer een cursus pedicure te doen? Ja, Sorry? Een eigen salon. Ik heb een eigen salon aan huis. En via zijn klanten. En dan komen we met z'n allen, dat is het één prijsje, snap je? Oh ja. Ja, dus dat is dan een complete wellnessdag is dat. En ze is creatief, hè, want ze doet quilten. Ik doe nog een quilt, de patchwork. Ja. Ja, dat is van lapjes aan elkaar, hè? Lapjes, stofgat maken, ja. Een schildering, een bakschildering. Ja, wat de quilt deken voor over de bank om lekker onder te kroepen en zo. Absoluut, zo gaat. Ja. En voor aan de moer te hangen. Aan de moer te hangen, in mijn salonnetje te hangen. Kussentjes. Berkjes maken. Berkjes, Ja. Ja? Moet je maar eens van wie het school gewoon. En Dan gaat je rond vullen. mijn carnavalsbeer heb ik gemaakt met rood, geel en groen. Alice, Wat bleef? we moeten maar eens bij die klant Ja, komen. ja. Dat is wel- Maar kennen we dat dan, zussen dat, heb je beren achter de raam staan of zo? Of Nee, dat? nu niet. Ja, daar had je met de carnaval langs moeten komen, dat stinger daar. Ja, maar dan stond ik in het sunken met een glasje beer in de hand met de carnaval. Ja, Is dat dat zo? stinger zo. Dan hebben ze dit jaar heel veel geluk gehad. Ja. Dit jaar hebben we echt geluk gehad. Ja. Ja, werd er nog meer carnaval gevierd? Bescheiden manier. Bescheiden. Ja, heel Oké. bescheiden. Bij ons kwam de optocht langs, dus ik ben maar niet wie de muziekkoer ben ik naar buiten gegaan. Oké. Ja. En wie lang ziet je eruit? Van 4 jaar? 5 jaar al. Oké. 5 jaar. Voor zijn nerven oud. Geen gaat gevallen. Maar zie dit nog Ik vrijwilligerswerk? doe 2 dagen vrijwilligerswerk. In een zorg. In de zorgboerderij in Arnsgenhout. En dat is heel fijn hoor. Dat moeten we gewoon voorlopig niet afpakken. Dat is gewoon heel fijn. Ja, dat is het gewoon weer, hè? Ja, dat is... Vast. Sorry? Toen heb ik nog een bed en breakfast, dus ik vervel me nooit. Ik ben altijd bezig. Of Ja, maar- wandelen, of Ja. met vriendinnen wandelen. Ja. En, Zwemmen, Gees. of zwemmen en sporten. En, Ja. ja, genoeg te doen. Ja. Maar dat is met mensen die in de zorg werken of hebben gewerkt, dat zien allemaal van die bezige bijtjes, hè? Dat zijn zorgentypetjes. Ja. En voor stil zitten, van voor slapen. Ja, dat is waar. Dat is waar. Luus? Dus dat doen we niet, hè? Ja. Rood versneden op. We doen geen bankzaken. Ja. Nee. En ging ze ook nog vol... Ik werk nog vol in de zorg, ja. Ja? Ja, maar dat is de Benjamin, hè? Ja, ik durfde het al niet, Dat is de niet Benjamin van te ons. zeggen. Maar voor mij is mijn werk echt hobby. Ja? Ik zorg voor de lui en de lui zorgen voor mij. Ja, dat is zeker mooi te waar. Ja. Dat is zeker En dat is dan de voldoening die ze eruit haalt. Ja? U voor koffie drinken. De lui hebben alles veel geklaagd zo'n. Koffie, dropjes, de hele mikmak. Ook buurtzorg? Nee, ik werk nog bij Envida. Oké. Dus het kent wel, hè? Ja, ik vind het echt superleuk. Maar verbieden ons niet. Echt niet. Nee. Nee. Het is gewoon leuk om te doen. Dan ben ik niet. Ja, zeker. Hey, en ja, we hebben het er net al even over gehad. Hè. Het staat allemaal onder druk. Het is moeilijk om aan personeel te komen. Dan hebben ze nog zou ik maar zeggen, het gedoe met ZZP'ers, hè, ook in de zorg. Hè, die natuurlijk meer betaald krijgen als vast personeel. Maar dat levert weer ook communicatieproblemen op. Hè. Als ze bijvoorbeeld iemand van boete afkomen, ZZP'er, en dan moest hij die protocollen en zo moesten allemaal kennen. De ZZP'ers zijn al wel ingewerkt. Die weten wel wat hun te wachten staat en die komen ook nog eens een dagstart en dat wordt allemaal besproken wat ze moeten en ze vragen hebben. En eigenlijk qua financiën, ja, dan moesten ze niet in de zorg gaan werken om rijk te worden.
Is dat zo? Repa. Ja, ik moest ook werken in Riepteur, ja. Nee, maar die beloning haalt ze ook uit andere Zeker. dingen. Dat is precies wat ik zeg, hè? Zeker. Ik zorg voor de mensen zorgen voor mij. ja, feitelijk zijn het ook heel vaak oud-collega's die ze eigenlijk vanwege hun gezin aan natuurlijk oude druk die op hun ligt, eigenlijk als ZZP kiezen, zodat ze eigenlijk standvastigheid hebben. Want op zich als je tegen 20 uur werkt, ja, gangt er maar vanuit dat ze 40 werkt. Nou, als je dus eigenlijk kleine kids hebt, dan is het toch gebaseerd op thuisfront. Ja. Nou, en als dan een baas iedere dag aan die jas zit te trekken van de steile route open, nou ja, dan kiest ze toch voor de ZZP, want dan hebben ze het zelf in de hand. Ja. Dus eigenlijk is het heel logisch. Ja. En of te beginnen op die 70ste nog een pedicure salon. Dat kan natuurlijk ook. Dan ben ik van 87 ook met bezig. Ja. Nee, dat liefst. Nee, dat wordt zo niet meer. Zullen we dan nog maar doen wat we afgesproken hebben? Ja, Foto maken. Ja? Oké. 11 minuten zijn oma. Ja.